Hoi, welkom bij weer een nieuwe aflevering van Clipcar Plus. En ik van de Joen weer een heel soort leuke reportages. We binnen bij het nieuwe Frieske Cash-project. Johnny Cash Veskes in het Friesk. De Montana's gaan weer naar Liverpool. En wij hebben haar nijste clip. In de Noorderwien Radio Studio binnen de winnaars van Lier 2010, The Equal Souls. Maar we beginnen met Danny Panadero. Deze jongen die snabbelt er al jarenlang op los, maar had nou toch aardig meer succes, zei het er zelf wat eerst. Maar het nummer Ik heb een hit omdat er Fuck You in zit. Wij vregen nu zo hoe hij met dit succes omgaat, dus zocht daar het allemaal uit. Danny Panadero had dan wel een hit, omdat er Fuck You in zit. Maar dit succes komt natuurlijk met de nodige tragedie. Danny hier al last van zijn stem, na al dat optreden. En de dokters had constateren. Er was er dus wel een. Oh, wat zei de dokter? Ja, we hebben even gekeken. Het was overduidelijk. Dit is hem. Dit is wat? Een polyp. Die polyp? Eindelijk. En ja, een beetje verkouden natuurlijk van die weersomstandigheden. Hè. Van Torremolinos hier weer terug naar Nederland op en neer. En op een gegeven moment slaat het op je stem, hè. Dus hij heeft me er direct uitgesneden. Maar ik moest even wachten met zeg maar de grote interviews met Pauw en Witteman. Maar regionaal Friesland, dat was geen probleem. Het is een kwestie van goed smeren, zei de dokter. Dus ik denk dat we maar even een biertje moeten halen of zo. Ik heb een hit, omdat er fuck you is hit. Fuck you is hit. Ik Shadow haast die eigen meesken, die eigen personeel, Ja. wat die trouwen, die gaan altijd mee op het moment dat het Meestal gaan die mee met dit soort dingen. Ja, zeker in Leeuwarden is het natuurlijk, omdat ik toch wel wat populairder word, is het toch wel prettig om zo af en toe een paar jongens om je heen te hebben die dan zeggen, Danny, kom joh, we gaan weer. Want dan moet ik het zelf regelen. Ja, en dan ben je weer niet gewoon gebleven. Hè? Je moet wel gewoon blijven in deze business. Ja. Maar wil je hoog gaan komen in de hitparade, dan zijn het maar twee woordjes. Ja, het is maar dat je het weet. Ik deed in Torremolinos al veel natuurlijk. Veel optredentjes gedaan op campings en van alles. Hele gezelligheid. En ja, ik ben toen op een gegeven moment in Leeuwarden een paar optredentjes gaan doen. En dat beviel de mensen zo goed. En ja, dat is dan een klik, weet je wel. Er is een klik tussen dat publiek en tussen mij. Dus ja, dan word je vaker gevraagd. Dus vandaar Friesland. Maar sinds korte tijd begin ik nu ook buiten Friesland op te treden. Ik heb een hit, omdat er fuck you is hit. Door hast, dat zei ik al even, daar had ik wat een mindere periode hoorn. Ja. Kun je daar misschien wat over vertellen? Nou, ik hou dat liever even voor mezelf. Maar er is een tijdje geweest dat ik toch een beetje gedwongen opgenomen ben. Dat het, jongens, wij hebben jullie er nog even een van mij. Er zit iemand weer terug in dit kratje. Nee, ik heb een beetje zware jellyneck-periode gehad. Nou, je hoort het wel. Het begint eigenlijk weer een beetje terug te komen. Daar heb ik André ook heel goed leren kennen. En, maar goed, wat ik zeg, ik ben daarna weer heel erg erbij over opgekomen. En een aantal sessies gehad. Eigenlijk sindsdien loopt het weer op rolletjes. Nou, ik denk iets over een zwerversbesteen zelfs. Ja, ik heb Amsterdam goed leren kennen, dat kan ik je wel vertellen. Ik weet precies welke bruggetje waar je goed kan slapen. En welke woonboten gewoon onbewoond zijn en waar je dan nog gewoon kan slapen. Maar die tijd heb ik gelukkig achter me gelaten. Beetje de muziek helpt je erdoor, hè. Je hebt altijd je muziek nog. En dan speel je wat op straat, je pakt je mondharmonicaatje. Het is een beetje, de blues, hè, de blues. Wacht even hoor, wacht even. Ik moet hem even opnemen hoor. Oké. Ja, het is er één. Ja, klasse hè? Ja, mooi man. Ja, hij heeft me direct uitgesneden, ja. Nou, als jij dan even belt met de boulevard, hè, dan bel ik zelf wel even met Pauw. Hey! Hallo! Gezelligheid. Kent geen tijd. Danny hier drok, maar hij had het nice Fuck You hit nog volle drokker. Hij is nu in Frankfurt, want Ageet wordt 50 hier en hij is de surprise act. Doorgaat met een bruine kant, rechtstreeks vanuit een Noord-Spanje. Danny Panadero! Ik heb een hit, omdat er fuck you is hit. Het is eindelijk eens een keer raak van Danny Panadero.
Hoe kan het nou dat er nou wel een carnavalshit scoort en die jaren daarvoor net? Ja, ik was er als een kippen bij natuurlijk. Ik was heel vroeg dit jaar. Ik was in november was het nummer al uitgegeven. Nou, dat werd volledig opgepakt door 3FM. Rob Stenders draaide hem. Koen en Sanderfest ben ik geweest. Ik ben nog even een bezoekje komen brengen in het Glazen Huis in Eindhoven. En ja, heel braaf, want we was er helemaal gek van. In kwarten komt Danny Panadero met zijn nieuwe hit. En die had te krijgen met zijn poliep. Hiep, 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 ik heb een poliep. Of iets in die geest. Hiep in de piep! Hiep in de piep! Handjes! En hier is hij dan, Danny Panadero, maar ik heb een hit omdat er Fuck You in zit. Ja, mensen, daar zijn we hoor. Gezelligheid. Danny Panadero is in de house. Daar gaat hij hoor. Ik ben al jaren bezig, maar nooit had ik succes. Van al mijn 1000 singeltjes verkocht ik er maar 6. Geen liedjes over liefde meer, geen liedjes over pijn. Nee, als je echt wil scoren, moeten het 2 woordjes zijn. Ik heb een hit, omdat er fuck you is hit. Fuck you is hit. Fuck you is hit. Ik heb een hit, omdat er fuck you is hit. Fuck you is hit. Ja, haha. Ik deed wel eens ballades, WK-hits, rock'n'roll. Ik heb zelfs nog lopen rappen, niets was mij te dol. Maar wil je hoog gaan komen in de hitparade, dan zijn het maar 2 woordjes, ja het is maar dat je het weet. Ik heb een hit, omdat er fuck you is hit. Fuck you is hit. Fuck you is hit. Ik heb een hit, omdat er fuck you is hit. Fuck you is hit. Ja mensen, daar gaan we nog een keer hoor. We geven er uiteindelijk allemaal aan toe. De leukste liedjes gaan toch over fuck en over you. Ik hou van jou, ik blijf je trouw, dat is het toch net niet. Nu is alleen het wachten nog op fuck you van Kadie. Ik heb een hit, omdat er fuck you is hit. Fuck you is hit. Fuck you is hit. Ik heb een hit, omdat er fuck you is hit. Fuck you is hit. Fuck you in het Nederlands, dat klinkt wat te banaal. Maar is het in het Engels, ja dan zingt de hele zaal. Ik heb een hit, omdat er in zit. In zit. In zit. Ik heb een hit, omdat er in zit. Fuck you in zit. Ik heb een hit, omdat er fuck you in zit. Fuck you in zit. Fuck you in zit. Ik heb een hit, omdat er fuck you in zit. Fuck you in zit. Hey! Spannende tijden voor de Montana's uit Ljouwert. Deze band die zal in kwarten op het IPO-festival spelen in Liverpool. En dan staan ze in een kroeg dat de Beatles ook heel vaak stien hebben. Ze hebben al naar Liverpool West om hun nieuwe videoclip op te nemen van de nieuwe single. En toen winnen ze al in diezelfde kroeg. En wij kunnen dat no zien laten in Clipka Plus. Want dit is de nieuwe videoclip van de Montana's, Way Down. And he wants girlfriend to share. She's enough, he can turn her on. She will follow him everywhere. Terrified and excited, she agrees to take the ride on the magic dragon, which will take them all so high. Yeah, she goes way down, way down. She's going
him by the books and held her oh so tight. Protected from the dangers that are daily televised. Forbidden to see the boy because he's a devil in disguise. Still she goes way down. Way down. She's going way down. Way down. She's going way down. Way down. Way down. She was so happy just to be with a guy. He was fun to be with and he treated her nice. So it took her by surprise as they pulled her way down. She's going way down, way down. She's going way down, way down. She's going way down, way down, way Vliegende weken hien wij in Clipcar Plus een videoclip van het Dillen in het Friesk project. En het lieke heel bot op het Cohen in het Friesk project. En het houdt al je net op hier in Friesland, want er is alweer wat nice, het Frieske Cash project. Uw speciale verslagjouwer Eduard Rekker die ging naar een speciale cash meeting in Ljouwert. Nou, we hebben even een mooie preview van het Frieske Cash project. Nou, de meesten nemen aan die mij doggen. En nou, die hebben even gitaar mee, even spelen. In mei gaan we opnemen, hè? Dus gaan we de studio in. En we hebben natuurlijk aardig wat lawaai opmaken op Facebook en op Twitter. We zijn aardig bezig en verteld wat we doen zo. En ik denk, nou, dan moet de mensen maar even wat zien. We dat spook een beetje uit uitvalsbasis, mooi meer te komen. Hartstikke geweldig café, hartstikke cash-minded. Dus nou, aannemen wat spelen en jammen. Flower not fading, not falling apart. Grote overeenkomsten met cash en ondergetekende, ja, absoluut. Terwijl we 3 akkoorden en Johnny Cash ik 3 akkoorden. En als terwijl kwam, ja, eigenlijk hier wij. En Johnny Cash, dat komt ik uit de rekkertek. Dus grote verschil zit er niet. Maar waarom nou dat Frieske Kerstproject? We hadden Dillen in het Fries, we hadden Cohen in het Fries, alles maar in het Fries. Ja, en dan is de vraag stellen, zeker waarom dit ik nog? Ja. Ja, nou ja, ten eerste ik zei waarom net. En de tweede is, ik die door het jaar met Klaas Land, die heb je er wel om, maar die won het voor de camera. En wij zijn allebei de grote Cash-fans en we zijn, als wij een keer wat verfriskje, dan mag het Cash wijzen, maar door het een oren manier. We begonnen als een liedje plantje. En nou is het een groot idee weer aan, want ja, we gaan een week in de studio in. In september hebben we 6 optredens, met al je gratis, dus net verborgen, net van tientje, net in een theaterstoeltje. Maar op een hele gewone mooie plek met iedereen er makkelijk heen in. Klaas en Jacco die, van de organisatie die bellen dus op. Maar de vraag wat wij hier komen uit doen. Nou, Klaas hier is jongen bij het Fries Festival. En Jacco ken wel een aantal jaren. En op die manier ben je bij u gaan. We vinden het een hele eer. Mijn all-time favorite is Big River. Dus eigenlijk die hebben wij zelf gezet natuurlijk in Eeltje maar. Maar dat waren andere jongens, een van het Aanvoek en een nu dan waar wij werken. Ga ik zelf ook nog een beetje in omschreeuwen. Dus dan komt het ook een beetje dichter bij mijn eigen wenomjouwing, dat is het Eeltje maar. En nou ja, in het Engels is dat een Big River. Ja, het is natuurlijk een icoon. Kijk, als Elvis een icoon is en Frank Sinatra een icoon is uit de populaire muziek. Ik heb zelf wel een oren muzieksmaak, maar ik zie wel wat hij kent, wat hij dient heeft. En zeker in de tijd dat met Rick Rubin, dat hij die comeback maken heeft, die kele, essentiële opnames. En dat vind ik wel heel erg mooi. Zij is optredens op hele mooie plekken, Droegenham, Westerijn, Frenchier, in Lauwert op het Fries Festival, nou ja, nog wat, dat ben we nog maar aan het regelen. En ik ben al je gratis toegankelijk, dus iedereen kan er samen heen en krijgt van u zijn muziek.
6 optredens daar horen bij. Maar dan heb ik mooi een kop en een stutje. Dan is het weer mooi voorbij. Dan is een happening hier bijwijzen met. Dus al je komen. In de Noorderwien radiostudio wien de ex-liedwinners de Equal Souls te gast. Ze waren nog tredden op Lied Internationaal in Frankrijk. En dat is heger dan alle Orenfrieske deelnemers eer bericht hebben. Ik ga daar weer nog niet station van alles wat ik verwacht. Je kom maar dit net. Koel en zak ik op een vlier. Hoe koest ook nooit zo van lyrisch verlet. Oh, ik beziek je te vinden, der haalt de dag online. En begin mezelf te verbieten, ga ik soms te volle zijn. Oh, neem die tijd, maar denk was net dat ik hier op jij wacht jezelf. Nou, wie is dan je light me head, bleedend. Tom en Janneke zitten beide op het conservatorium in Rotterdam. Janneke is direct gestimuleerd om vooral in het Fries te jongen. Jong maar Fries, zei dit in haar. Ik ben hier inderdaad in Rotterdam voor mijn studie. Ik ben hartstikke leren op het conservatorium. Tom zit in hetzelfde jaar. En Santje juni is dus mijn eindexamen. En daarna ben ik dus kleren met squallen daar. Maar wat ik dan, de plan binnen wel om weer naar Friesland te gaan. Maar wanneer dat precies is, dat... Janneke schrijft voornamelijk de liedjes en die schrijven we samen verder af. Dus ja. Ja, dus als ik dan een akkoordschema schreeuwen heb en een tekst, dan ga ik daar maar naar Tom en dan zeg ik, ja, dit en dit jij ongeveer en samen met het moest het ongeveer spelen. En want ik speel zelf net gitaar. Ik doe wel eens een poging, maar ik denk net dat het een goed idee is. Dus ik schreeuw de versjes op de piano en dan, dan neem ik ze maar naar Tom en dan geven we het together maar verder. Maar uw single trouwens, dat is wel het eerste versje wat ik op een gitaar schreeuw heb. Aha. Echt? Ja, dat heb ik op gitaar gemaakt. Weet ik niet eens meer. Hier was ik iets van, wat wil van mij is muziek en welke kant we precies op? Blierend is wel wat roeger en wat pittiger, ja. We binnen een EP aan het opnemen. En in juni zullen we die release tijdens mijn eindexamen. Dat weer ik in Lauwen toch, weer een heel Equal Souls en mij doet. En daarvoor hebben we dus Lip Me Vrij, ik opname en Doos Valkust komt erop. En Blierend natuurlijk en nog een aantal orennoemers. En Lip Me Vrij en Doos Valkust hebben we dan wel weer op een bepaalde manier uitbouwt, zeg maar, zodat het toch weer al bij elkaar in je stijl komt. Meer een band, meer echt een bandfeel dan een... Eerder waren we eigenlijk een akoestisch bandje en nu is dat gewoon meer met elektrische gitaren, een heel drumstel erbij in plaats van alleen percussie. Dus het uitgebreider en dat maakt de sound ook gelijk wat groter en wat, ja. In juni wordt de EP van The Equal Souls in Romein presenteren. Het is tijd om te zien wat de meest populaire videoclip van Friesland wie van deze week. Nummer 3. Tim Douwsma, maar Winter voor 2. Deze winter wordt een winter voor 2. En als ik jou zou vragen, ga jij met me mee. Nummer 2. Twarres maar het Dylan-nummer Roezend in de Wien. Het Antwerp blijft roezend in de wind. Nummer 1. Voor de tweede keer op Riegen, Make Believe My Home. 1,000 miles away from you, still feels you're here. Picture clear inside my mind, won't give me air. I think about you all the time, promise to be by your side when I'm home. Yeah. 1,000 miles away from you, still feels so wrong. I'm scared to face another day, will our love be gone?
cities, different lives. Is a love so strong, will we survive when I'm home? Yeah. Take me home, somewhere we can be alone. It's been so long. Take me back where I belong. Any other place that feels so wrong. Take me home. 1,000 miles away from you, I know that's hard. When we look up on the sky tonight, we see the same stars. I won't change the way I feel. I always knew our love was real. Take me home. Take me home, somewhere we can be alone. It's been so long. Take me back where I belong. Any other place that feels so wrong. Take me home. So still believe. Wait for me, and so we'll be there. 'Cause you're in my heart. 1,000 miles away from you, still feels you're here. Picture clear inside my mind, won't give me air. I think about you all the time. Promise to be by your side when I'm home. Yeah. Take me home, somewhere we can be alone. It's been so long. Take me back where I belong. Any other place that feels so wrong. Take me Take me home. It's been so long. Take me back where I belong. Any other place that feels so wrong. Take me home. Worst ook deze clip nou tak een week wersjen? Of is het misschien een orenvideoclip die je graag zien worst? Breng dan die stem uit op clipkaart.nl en dat kan op de volgende 3 videoclips. Danny Panadero, maar ik heb een hit omdat er Fuck You in zit. Ik heb een hit, omdat er fuck you in zit. Fuck you in zit. De Montana's, My Way Down. She's going way down. She's going way down. En vanzelfs Make Believe My Home. Take me home, somewhere we can be alone. Surf naar clipkaart.nl om die stem uit te brengen. Tak om weekend ben we er weer voor het laatst. In elk geval voor deze maand, want daarna ben we er vanzelfs gewoon weer. En dan ben we bij de kleine prijs van Friesland. Dat is in de Blokhuis Poorten in Ljouwert. En daar kun je ook bij wezen. Dus ik zou zeggen, kom vooral naar de Blokhuis Poorten. Dan hoop ik die 30 cent. En dan kun je het snel op televisie zien. Dus, en dan, dag.